We binnen bij de laatste training, voorafgaand de wedstrijd in ADO Den Haag. En zoals we wend binnen van een echte Braziliaan komt Paulo Henrique als laatste het trainingsveld op. Henrique zit goed in zijn vel. Hij had een paar weken uit de relatie geweest vanwege een infectie onder kiel, is hij geopereerd, maar nu is hij weer fit. En hoe? Bij zijn rentree in Willem II wie de Braziliaan gelijk goed voor 2 doelpunten. Como eu falei, é muito tempo sem jogar, né? Uns 4 meses que comecei a jogar 20 minutos, jogando 5 minutos, 4, 3 minutos. E quando eu joguei 20 minutos fiquei muito feliz, fiz os 2 gols, ajudei o time a vencer. Espero dar sequência agora e voltar o Paulo Henrique de novo. Henrique komt nog net voor in de basisopstelling van trainer Jan de Jonge. De Braziliaan met het dwan mij Sano en dan een invalbeurt. Nevens sportjournalist Peter van der Meren is Henrique echt nog net klaar voor een basisplak. Hij is daarvoor te wisselvallig, denk ik. Prima invaller, een super sub, dat is hij eigenlijk al sinds hij hier is. Maar hij kan bijvoorbeeld niet centraal in de aanval, denk ik. Daar is hij niet balvast genoeg voor. Ik zie hem dan het liefst vanaf de linkerkant. En dan moet hij in het plaatje passen vanaf het begin. En ik kan me Jan wel voorstellen, Jan de Jonge, dat hij het in eerste instantie probeert met vleugelspitsen als Roy Berends en Assaidi. Paulo Henrique wordt zien als een groot talent. Nevens haatscouting Bert Pijvers is Henrique zelfs nij Huntelaar, Alves en Soleimani de volgende speler die Heerenveen miljoenen euro's opsmieten mat. Als je Paulo Henrique aan de praat krijgt. Paulo Henrique is heel bijzonder. Overal waar ik kom. En ik tref collega's. Begin eens over Paulo Henrique. En ik denk dat Paulo Henrique een bubbelend vat is. Als dat loskomt, dan weet je niet waar je meemaakt. Henrique kwam 3 jaar naar Friesland. Hij was zien door de scouting op een jeugdtoernooi in Terborg. Henrique speelde toen nog bij het Braziliaanse Atlético Mineiro. Ime Kuper had gelijk in de gaten dat het ging om een uitzonderlijk talent. Gewoon het vermogen en heel lastig voor verdedigers om zien die jongen te voetballen. En dat voelt natuurlijk enorm op. Ja, toen heb ik zijn gegevens nagezocht en toen die blikken dat hij al in het eerste elftal in de hoogste divisie in Brazilië speelde. Op zijn leeftijd, dat is knap. En dat hij daar al wat goals maken hier. Dus dat wie zeer interessant. Bij Atlético Mineiro spelen Henrique in een 2-spits systeem. Bij Heerenveen spelen ze met 3 aanvallers. En dus docht de vraag hem voor op hokkerpositie Paulo Henrique het best als zijn rug komt. Bij Heerenveen zit hij vaak onder de linkerkant, maar zo hij eens net zo dicht mogelijk bij het vijandelijke doel spelen matte. Eu consigo jogar nas duas bem. As duas posições, desde pequeno que eu venho adaptando, não tem muita diferença. Mas sempre tem uma, né? Mas agora no momento, porque eu joguei muito pouco também no meio. Joguei eu acho que 1 ou 2 jogos. E pela esquerda já joguei bastante jogos. Mas eu acho que eu jogo bem também no meio. Ik denk dat het wel een lopende spits is, rondom een grote spits misschien. Hij zou vanaf de zijkant een beetje vals kunnen vertrekken. Vroeger bij de Graafschap had Barry Powell die rol. Dat zou kunnen. Maar misschien ook wel als diepe spits. Maar dan moet hij een aantal dingen beter gaan doen. Dat is met name het voetballen. Bal vasthouden, neerleggen, middenveld en weer vertrekken. Dat soort dingen. En daar moet hij in groeien. Hij is echt een ongepolijste diamant die heel instinctief voetbalt. En dan moet je er ook niet afhalen, want daardoor maakt hij ook veel goals. Dus ja, dat is een beetje zoeken. Paulo Henrique had de namen een lastige jongen te wezen. Zo wie hij bij verskate akkefietjes belutsen. Hij werd geregeld zien in het uitgangslibben. Ging op stap, voorafgaand de wedstrijd in Feyenoord en kwam ook alles te let waarom uit Brazilië. Henrique stiet garant voor boetes en disciplinaire schorsings. Ik denk dat hij in de afgelopen maanden wel ook zelf noodgedwongen wat heeft nagedacht. En dat daarin denk ik misschien wat het belangrijkste is. Dat hij ook wat meer over dingen gaat nadenken van wat houdt het nou in om in Europa misschien straks nog wel naar een grotere club te gaan. Want in potentie zou dat kunnen als je ziet wat hij kan. Ja, en dan moet dat er eigenlijk regelmatig uitkomen. Hij is volwaarder worden misschien wel. Nou ja, dat moeten we afwachten nog. Dat is wel erg vlot, maar daar moeten we wel naartoe.